Het is gebruiksvriendelijk, veilig en heeft verschillende handige functies voor zowel particuliere als zakelijke klanten. Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We zijn op een hele bijzondere locatie. We zijn namelijk op het Festivalcenter. En vanavond gaat het Toomba Festival van start. Daarover later meer. Eerst het belangrijkste nieuws. Onzekerheid over politieschool. Dat zegt de voorzitter van vakbond SAP, Amado Vieltjes, vandaag tegen de Extra. Er is lange tijd al spanning bij de politieschool, ORV. En volgens Vieltjes heeft minister Hato van Justitie zich in een gesprek met de vakbonden op 13 januari nogal kritisch uitgelaten over enkele medewerkers en heeft hij te veel gezegd wat de minister eigenlijk niet zou mogen zeggen. Hij zegt tegen de Extra, je kunt niet alles zeggen wat je wil zeggen. En dat heeft voor spanning gezorgd. De houding van de minister tegen sommige medewerkers zorgt voor spanning binnen de politieschool. Op 3 februari is er een volgende vergadering, moet er duidelijkheid komen. Maar hij laat weten dat de situatie niet prettig is. Ook vinden ze bij de politieschool dat ze al jarenlang, sinds 2010, niet de aandacht krijgen die ze nodig hebben. Dus ja, de situatie is gespannen en hopelijk op 3 februari komt er meer duidelijkheid en meer rust binnen de politieschool, aldus Vieltjes. 36 ongedocumenteerden opgepakt. Dat gebeurde in de nacht van vrijdag op zaterdag. Er zijn grote controles uitgevoerd en bij een club op de Kubaweg zijn 21 personen opgepakt die geen papieren bij zich hadden, dus geen verblijfspapieren. Bij een appartementencomplex in Dijn zijn 15 ongedocumenteerden aangehouden, 12 vrouwen en 3 mannen. Daarnaast zijn verschillende zaken gecontroleerd en er zijn 2 zaken gesloten die ook niet over de juiste papieren konden beschikken. Of in ieder geval konden laten zien, zo moet ik het zeggen. Maar het heeft allemaal te maken met een grote controle tegen mensenhandel. Men wil daar harder tegen optreden en daarom zijn de controles uitgevoerd. Britse toerist overlijdt in water. Dat gebeurde afgelopen zondag. Toen was een politie-eenheid aan het patrouilleren in de buurt van Directeursbaai. Het gaat om een eenheid van Politour. En daar kregen ze een gesprek met iemand. Die kwam naar ze toe en die zei dat ze hadden geprobeerd iemand te reanimeren. Het ging om een toerist die was gaan zwemmen en daarna in de problemen was geraakt. Hij had veel water binnengekregen, maar er was dus een reanimatiepoging gedaan. Dat heeft echter niet geholpen. Op het moment dat er een ambulance kwam, konden die alleen nog maar constateren dat ze niks meer voor de man konden doen. Het gaat om een Britse man en volgens de politiedokter is hij overleden door verdrinking. CITEC wil met overheid om tafel. Dat heeft de onderwijsvakbond laten weten. Er was een vergadering. Daarbij is gesproken over de veiligheid op de scholen. En daar is heel veel niet goed aan. CITEC wil een gesprek met de premier, de minister van Justitie, de minister van Onderwijs. En ze komen aanstaande donderdag weer bij elkaar bij een vergadering om dat voorstel te bespreken. Het gaat er onder meer om dat men een soort decreet wil waarbij de veiligheid van de docenten en ook van de leerlingen wordt gewaarborgd op scholen. Het is nodig omdat er veel incidenten gebeuren die je zou kunnen afdoen als kattenkwaad, zo zegt CITEC, maar die veel ernstiger zijn en ook veel gevolgen hebben voor de veiligheid. Bewoners Hoffimoontje al 3 maanden zonder gas. Het gaat om een blok bij Hoffimoontje die normaal gesproken gas krijgen in huis, maar die 14 appartementen hebben al sinds november geen toelevering meer van gas. En dat is natuurlijk een vervelende situatie, omdat ook FKP, die huizen beheert, zegt dat ze geen kleine gasbommen mogen gebruiken. Dat zorgt voor problemen, er werd aan gewerkt, maar sinds december zijn de werkzaamheden stopgezet vanwege de feestdagen. En sindsdien is er niks meer gedaan, zo zeggen de bewoners. Ze klagen erover, omdat ze nu niks anders kunnen dan koken op stroom en dat is weer duurder, dus ze willen snel een oplossing. Ernstig ongeluk voor Venezolaans consulaat. Het gaat om een ongeluk dat dit weekend plaatsvond op de Romelo Betancourt Boulevard. Daarbij waren 4 auto's betrokken. Uiteindelijk zijn 2 mensen gewond geraakt. Maar de auto's zijn heel ernstig, heel kapot gegaan. Ze zijn tegen elkaar aangereden. Waarschijnlijk te hoge snelheid. Hartstikke gevaarlijk. Het had veel erger kunnen aflopen als je ziet hoe de consequenties zijn van het ongeluk.
Ambulances zijn gekomen, 2 mensen gewond en weer een verzoek. Mensen, rij overal op Curaçao niet te hard. Geslaagde editie Ride, Swim and Walk en Run for the Roses. Ja, het is een hele mond vol, maar het was de 20ste editie van de Ride, Swim, Walk en Run for the Roses. En dat was een geslaagde editie. Meer dan 7.500 personen hebben aan de diverse onderdelen uitgedaan. Er was een leger aan vrijwilligers, zo zegt de organisatie. En alles is heel goed verlopen. Bij elkaar is een bedrag van 500.000 gulden opgehaald. Een enorm bedrag. En dat is bedoeld voor de voortgaande ondersteuning van het Prinses Wilhelmina Fonds ten behoeve van de kankerpatiënt op het eiland. Er werd gelopen, gerend, gezwommen. Het was een grote activiteit. Het is natuurlijk niet makkelijk om zoiets te organiseren, maar het is allemaal gebeurd. En de volgende editie is alweer begin 2027. Wij gaan even naar een break. Dadelijk meer aandacht voor het Toema Festival. U ziet het al op de achtergrond, dat staat in het teken van Ike Jesseroen. Vida te Mobilier. Ibo merece uma maneira mais fácil para atender bom assunto na bancário. Com a app novo de Banco de Caribe, tudo custa na bom alcance. Login fácil, hace transferência rápido e bo saldo sempre na mão. Tudo em solo aplicação. Descargue voor de App Store of Google Play, registrado em diz algum passo e começar a explorar a world. Rápido, seguro e desenhar para quadra com boa necessidade. Banco de Caribe. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Het advocatenteam dat Erik Raffaella bijstaat, dat is de eigenaar van Erik's ATV Adventures, die heeft van zich laten horen. Gisteren hebben ze een persbericht gestuurd waarin ze uitleg geven over de situatie. Erik Raffaella ligt zelf momenteel in het ziekenhuis en is niet in staat om de pers te woord te staan. Er is een rechtszaak geweest en die moeten we nog afwachten. Die is eind van de maand, komt daar een uitspraak over. Maar er wordt heel veel gesproken dat denigrerend is over het karakter en de persoon van Erik Raffaella, zo zeggen zijn advocaten. Ze willen juist laten weten dat Erik Raffaella meer dan 20 jaar hard gewerkt heeft om zijn bedrijf op te richten, dat de overheid in gebreke is gebleven om hem een terrein te geven waarbij hij legaal kan werken. Er zijn heel veel gesprekken geweest over nieuwe terreinen en die zijn nog niet afgerond. Maar op deze manier wordt er een beeld geschetst van Erik Raffaella dat niet correct is. Er wordt nu afgewacht op de uitspraak van de rechter in het lopende kort geding. En het belangrijkste is natuurlijk dat er een zorgvuldige verhuizing en een herlocatie wordt gerealiseerd. Er gaan heel veel zaken, die zijn besproken al bij het kort geding en die zullen misschien nog besproken worden. Maar volgens het advocatenteam gaat het eigenlijk maar om één ding. Het gaat niet alleen om een locatie, het gaat om rechtvaardigheid, aldus de advocaten van Erik Raffaella. Vandaag begint de jaarlijkse oefening Barracuda Warrior op Curaçao en die duurt tot en met 6 februari. De jaarlijkse militaire oefening Barracuda Warrior die wordt gehouden met verschillende militaire eenheden uit het Caribisch gebied. Het doel van de oefening is het versterken van de samenwerking tussen de eenheden die op de verschillende eilanden gestationeerd zijn. Het gaat in totaal om ruim 180 militairen en de activiteiten vinden plaats over het hele eiland. Dus zowel op het defensie-oefenterrein Wacao, Coral Tabak, het oude ziekenhuis in Otrobanda en in de omgeving van Playa Canoa. Er zal operaties worden uitgevoerd op zee en op land. En er worden schietoefeningen gedaan en de militairen trainen zowel overdag als 's nachts. Maar weet u dat? Ze duren tot 6 februari, de oefeningen.
Dan gaan we naar koning Willem-Alexander, want die bezoekt Aruba op 18 maart. Dan wordt gevierd dat het 40 jaar geleden is dat Aruba een status aparte kreeg. En 50 jaar geleden dat het nieuwe volkslied van Aruba toen werd gepresenteerd en de vlag. Dat zijn twee bijzondere gebeurtenissen en de koning komt daar graag voor naar Aruba. Er zullen veel festiviteiten plaatsvinden en in de berichtgeving wordt niet gemeld dat hij met zijn echtgenote, koningin Maxima, komt. Maar het lijkt erop dat hij alleen komt, dat kan ik nog niet bevestigen, maar de koning is er in ieder geval op 18 maart op Aruba. Dan nog internationaal nieuws. De interim-president van Venezuela, Delcy Rodriguez, heeft dit weekend opgeroepen tot gesprekken met de oppositie in het land om tot akkoorden voor vrede te komen. Ze deed deze uitspraken 3 weken nadat de Verenigde Staten president Nicolás Maduro afzette, gevangen namen en naar een Amerikaanse gevangenis brachten. Er kunnen geen politieke of partijpolitieke verschillen zijn als het om vrede in Venezuela gaat, aldus Rodriguez op de staatstelevisie. Volgens haar moeten alle partijen, ondanks de onderlinge verschillen, respectvol met elkaar spreken, samenwerken en tot akkoorden komen. En dat is een heel ander geluid dan jarenlang te horen was onder het presidentschap van Maduro. We houden het nieuws voor u in de gaten en we blijven dat doen. Dit was Extra Journaal. Veel plezier met Toema vanavond en we zijn er morgen weer. Het allerbeste. Tot ziens.